Lieve Kange, het is jouw heengaan dat ons vandaag hier samenbrengt om op dit moeilijke moment afscheid van jou te nemen. Afscheid nemen doen we misschien wel iedere dag. Misschien zo'n meerdere keer. Dan zeg je tot zo, tot ziens, tot volgende week of tot straks. Vandaag moeten wij afscheid nemen van jou, Kange. Maar dat wel voor goed. We zien elkaar helaas niet meer terug. Kange, 38 jaar geleden of zoiets, kwam hij op vakantie, was hij inderdaad bij jou en bij Edna. En het retourtje werd een enkeltje. Jij en Edna vonden dat Mai hier moest blijven, omdat hier een betere toekomst was voor Mai en de kinderen. En Mai bleef. Toch bij jullie en vrij snel leerde Pa en Mai kennen. En ze gingen trouwen mede, ook om in Nederland te kunnen blijven. Daarbij was natuurlijk ook veel liefde. We zijn nog steeds bij elkaar en gelukkig samen. Alle kinderen van Mai kwamen later op Juliette na. Kange. Dat we hier met z'n allen samen zijn, is aan jou en uit de raken. Ik ga nu enkele alle herinneringen aanhalen. Kange, die Pae, Mae en alle kinderen heb ik gedeeld samen met jou. De mooie momenten, leuke herinneringen die zijn blijven hangen. Voor Pae en Mae. Het zou bijvoorbeeld het gemis zijn als jij niet meer de lekkers kon brengen. Dat tijd of het je altijd maakt. Voor Pae en Mae een gemis. Dat jullie niet meer samen met Pae door het raam kan kijken naar het winkelend publiek, maar dit deden ze heel graag. De laatste keer dat Pae en Mae met jou samen was met Jackie op de barbecue. Het was heel gezellig, zei Pa en Mae. Het was zo mooi, onbegrijpelijk, dat jij slechts een aantal weken daarna er niet meer bent. En zus Jackie vond het zo mooi om te zien hoe jij met die maandenspinnen ging zoeken in de tuin. En de tuin was je grote hobby, Kange. Hoe je straalde, trotse opa. En de nichtjes toen ze klein waren, gingen altijd chocolade verstoppen onder de bed. Als ze bleven slapen. Al die verwennerijtjes. En altijd maar de kinderen verwennen. Af en toe ook een best op. Een ijdel was je ook, zei Jackie. Altijd strak in het vak, altijd moet netjes gebeuren. Strak gestreken. Een ijdele man, zachte, lieve, hartelijke man. Zus Marie, zal je nooit vergeten. Toen hij ziek werd en het ziekenhuis lag, bleef jij en Edna. Weekenden slapen om jullie bij te staan. Samen met Alian, klussen in het huis, ook weer samen, zoals altijd. Maar je zei nog, lieve zwager, ik zal je nooit en nooit vergeten. Alles wat je voor mij hebt gedaan en wat je voor haar hebt betekend. Bedankt voor het bijstaan in moeilijke tijden.
zus Annie, gedenkwaardig, mooi moment, typisch, kan je zeggen dan. Als je alleen thuis was en geen zin had om te koken, zei je altijd, ik ga naar Nihau. En Nihau was de restaurant in Groningen. Maar in dit geval is Nihau onze moeder. Ik vond het altijd gezellig. Alleen eten. Ik hou niet van alleen zijn. Ging ik zelf bij mij eten. Voor mij was natuurlijk het beste volk. Toch mij? Zus Suzanne. Denk nog steeds aan weemoed terug. Aan de 2 jaar. Dat ze bij jou en dan mocht inwonen op Blauwgrond. Toen ze nog studeerde. Al de warmte. En de goede zorgen die jullie hadden geboden. Iets dat niet altijd voor iedereen vanzelfsprekend was. Mijn broer Kenneth is niet vergeten vroeger toen hij bij u kwam met de auto. Altijd vragen, mag ik aan je auto sleutelen? Kenneth. Auto was ook zijn hobby. En dat deed hij allemaal graag. Hij vroeg dat om te helpen. Hij is gewoon van alle markten thuis. Vader Eduard, kortkrachtig zoals hij was. Swagri, naar jou leer je wakker. Jij bent ook geen de enige die mij vroeg, Swagri, kon ik wel wakker? Samen gingen ze zelf met z'n tweeën een babbeltje maken. Een babbeltje doet iedereen, maar met babbeltje met het zwakke min. Het is in dit geval bijzonder. Is wel blijven hangen. Kan hè? Zwager. Ik vond je een fantastische man voor mijn zus. Sterk. Lief en begrijpend. Goede vader. Iemand die altijd voor anderen klaar staat. Iemand die nooit zeurde, ook niet als het zelf moeilijk had. Een belangrijke spil in de familie. Iemand waarop je kunt bouwen. U bent goud waard. Gangen, al die mooie momenten, mooie herinneringen, willen opkoesteren. Gaan we opkoesteren. Kleine, simpele dingetjes, alledaagse dingen. Wel groot. Door het samen met u gedeeld te hebben. Wij vonden het heel fijn om u in onze familie midden te hebben gehad. Bedankt voor het verrijken van ons leven. Rustig, lieve Kangen. Tenslotte wil ik iedereen bedanken in de zaal. Alle aanwezigen. En namens de vader en de moeder, pa en mij, wil ik dit zeggen. Kesuwan papa, ibu, pane kakang, pane ade, pane bayu, setelah sing tepuk intino iki hormat.